It's a place that the party starts, and I feel freaking honored to be invited to play here the last night. It's gonna be awesome, amazing band. I'm gonna perform everything. I'm gonna go hard as Europe. We're gonna go R&B, electro, trap, dirty Dutch, and UK garage. It's gonna be awesome. Laatste dag van de werk hier bij City Café. Hoe voelt het? Beetje gemixte gevoelens. Ik werk niet meer hier. Ik heb vroeger 3 jaar hier gewerkt. Dus ja, het is heel raar. Ik ben hier ooit begonnen en nu gaan ze sluiten. Dus het is heel jammer. Ik woon sinds een paar jaar weer in Nederland. Ik ben speciaal teruggekomen om hierbij te kunnen zijn. En het is natuurlijk heel leuk om iedereen weer te zien. Maar het is heel jammer dat het zo gelopen is. En ik denk dat het voor heel veel mensen een hele fijne plek was. Voor mij in ieder geval een hele fijne plek om te werken. En ja, dat is straks niet meer. Dat is heel raar. En vandaag was de laatste dag. We hebben net de laatste dingen op de grill gegooid. En ja, met pijn in ons hart, samen met mijn collega's. Hè? En we hebben het allemaal samen gedaan, niet in mijn eentje. Maar met liefde. En we vinden het allemaal heel erg. Maar we zijn wel allemaal tot het laatste moment doorgegaan. En ja, dat doen we voor André. Hè? En Nelson natuurlijk. Jammer, heel zonde dat het weggaat. Heel vreemd, heel jammer eigenlijk dat het afgelopen is. Hoe lang werk je al bij City? 4 jaar. 4 jaar nu. Wat is je leukste ervaring hier bij City? Ik vind eigenlijk alle avonden, net als deze, gewoon met de band, met een DJ, maar altijd top. Als je terugkijkt, wat is die overal gevoel die je hebt? Van City Café is sowieso goed. En mijn gevoel dat we dicht moeten is echt bedroevig, verdrietig. Maar wat we hier neer hebben gezet is hartstikke mooi. Maar de naam City Café was altijd al heel mooi. En toen ik hier kwam wist ik ook wat ik ging doen, omdat ik hier al gewerkt had. Dus mijn reden dat ik hier gekomen ben was, ik wist de sfeer is lekker. En zoals vanavond is typisch City Café. Salsa, merengue, house, rock. Alles wat langs is gekomen is City Café. Voor iedereen is er iets. Ja, dat vind ik mooi. Qua eten ook, hetzelfde. We hebben er zo'n lange kaart. Van fajitas tot lobster, tot tenderloins, tot pizza's. En in dat opzicht denk ik dat we heel geslaagd zijn. En ik denk dat het hele eiland eigenlijk wel een beetje baalt dat we weggaan. Maar ja, het is niet anders. Zoveel verschillende bands hebben geregeld, heel veel evenementen. Gewoon leuk, gezellig altijd, leuke mensen. Een woordje voor André? Ja, bedankt voor alles, was super. Jammer dat City Café weggaat en ik wil iedereen bedanken voor de supergoeie tijd die we hebben gehad hier. Hoppiebom, dank je bedankt. Het allerleukste van City Café vond ik dat het zo'n gemengd was. En dat het voor iedereen leuk was. En ja, de sfeer onderling was altijd heel leuk. Ik heb een hele leuke tijd gehad. Wat is je leukste ervaring die je hier had? Ik denk wel de bachata-avondjes. Lekker een beetje dansen. Ja, mijn medewerkers die wil ik hartstikke bedanken voor de mooie tijd, voor de partnerschap. Ze zijn allemaal tot het harde einde zijn ze doorgegaan. En ja, als ik ergens anders aan de slag ga, dan zou ik ze gelijk aannemen. Top collega's. Ja, nu sluiten we City Café af. Dus ja, een mooie tijd gehad en ik ben blij dat ik op Bonaire ben. Ik ga ook niet terug naar Nederland. Yeah man, if you're not here, you lose the best party of the year.
Wow.